Goedemorgen. De wekker ging alweer vroeg. Maar tjoen, wat een potdichte mest aan me van degen. Dat wordt misschien wel niet skien. Nou, daar zitten we dan hoor. Kijk eens hoe mooi winters landschap. Ja, veel nieuwe sneeuw. Is het even lekker? Heerlijk. Huh? En het is klopt niet koud. Nee, klein niet. Nou, je ziet het. Niemand let zijn eigen uit het veld sleen voor een beetje mest. We hingen er gewoon weer lekker tegenaan, mies en al. Aan het eind van de middag doen we nog een rondje door het dorp, waar de toerist nog verder vermekt wordt. En waar hadden een zijn rum breekt met een potje skiën, kan de naar zijn kletsen verbranden door gestunt op mijn vier. Lekker een beetje keizersnee. Ja, oh. Nee, zo'n overheerlijk toetje, nog even een drankje en de bar. En een van de muzikanten springt er echt uit, want hij heeft een kopje stralend van de blijdschap en genot om net te kijken. En in een half uur worden we wel simpel en melig van die muziek. En vervelend. Dus het is tijd om te gaan slapen. De volgende ochtend legt het degelijks nieuws op de ontbijttafel te wachten. En het weer, dat belooft veel goeds. Ben weer prachtige blauwe luchten. Helemaal draaien. En als je niet mee kan gaan skiën, tja, dat moet je ook wat doen, hè. Dus ik ben nog eens naar de mooie waterval van Bad Kastij gaan kijken. En zo komt aan alles weer een einde. En voor je het weet, staat bord de ICW aan de heven, weer lekker thuis.